1, 2, 3, jump. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De World Health Organization, de WHO, heeft groen licht gegeven voor het vaccineren van kinderen tussen de 12 en de 17 jaar. Dat betekent voor Curaçao, volgens Dr. Jerry Semper, dat er ook gaat worden gewerkt om kinderen tussen de 12 en de 17 te vaccineren op het eiland. Op dit moment zijn er op Curaçao bijna 89.000 mensen die in ieder geval hun eerste vaccinatie hebben gekregen. Bijna 79.000 mensen zijn al 2 keer gevaccineerd. Wat dat betreft gaat het goed, aldus Jerry Semper. Maar indien het mogelijk is om ook jongeren te gaan vaccineren, zal Curaçao dat ook gaan doen. Aan het eind van deze maand zullen er geen grote massale vaccinatiecentra meer zijn op Curaçao. Momenteel zijn er nog 4 locaties, dat worden er 1 en daarna wordt het mogelijk om 4 keer per week te vaccineren. We moeten wel doorgaan met vaccineren, zegt Dr. Jerry Semper, omdat we zien dat steeds meer mensen het normale leven weer willen oppakken. Op dit moment zijn op Curaçao zo'n 72% van de volwassen bevolking gevaccineerd. Maar dat moet hoger als we echt weer normaal willen leven, aldus Semper. Agua y corriente é essencial para nos vida diário. E pensei Aqualectra ta honrar de por servir e de contribuir no bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos danki para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo of chama 0800 0135. Muito nos te contribui na melhor Curaçao. Deze regering is niet uit op ruzie met Nederland, dat zegt minister van Financiën Javier Silvania. Hij is gemachtigd door Gilmar Pik-Pisas, de nieuwe minister-president. Dat is een man van rust en vrede, zegt Silvania. Hij heeft mij op het hart gedrukt met Nederland normaal te onderhandelen en geen ruzie of oorlog te zoeken. Als alles goed gaat, kent Curaçao vanaf februari 2022 een lotto waarvan de opbrengsten ten goede komen aan sport, cultuur en onderwijs. Dat heeft de nieuwe minister van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport, Sitré van Heijdorn, tegen de Extra gezegd. Er werd al langer gesproken over een dergelijke lotto, maar Van Heijdorn wil het daadwerkelijk oppakken om op die manier de grootste problemen binnen de onderwijssector, maar ook op het gebied van sport en cultuur op te kunnen vangen. Werknemers van Dame hebben gisteren het werk neergelegd. Ze zijn het niet eens met de beslissing van de directie om 25% te korten op de salarissen. De directie wil weliswaar later de salarissen in termijnen terugbetalen, maar de werknemers willen hun geld nu hebben. De vakbond PWFC is ingeschakeld en er wordt nu overleg gevoerd met de directie.
Er wordt nog steeds weinig informatie over gegeven, maar duidelijk is dat het duo dat sinds vorige week vastzit op verdenking van betrokkenheid bij de roof van 600 kilo cocaïne uit een politiebureau nog steeds vastzit. De roof vond plaats in oktober 2018. De dieven maakten gebruik van een slijptol en zaagden door de ijzeren hekken heen in het politiebureau. Er zitten dus nu 2 mensen vast. De zaak heeft tot veel commotie in de samenleving geleid, omdat de drugs in een politiebureau lagen te wachten op vernietiging en daar bleken ze dus niet veilig. De PNP heeft een nieuwe kandidaat voor de positie van minister van Economische Ontwikkeling. Dat meldt de Extra vandaag. In eerste instantie zou Ramon Chong minister van Economie worden, maar hij kwam niet door de screening. Zoals het er nu naar uitziet, schrijft de Extra, heeft de PNP een nieuwe kandidaat gekozen. Iemand vanuit de partij zelf, maar de naam wordt niet bekendgemaakt omdat eerst het proces van screening ingegaan moet worden. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal. Vers van de pers.